Rudy Jellesma uit Venray maakt met zijn 3D-printer gezichtsmaskers voor onder meer huisartsen, tandartsen en fysiotherapeuten. Zijn printer draait 24 uur per dag en 7 dagen in de week. Op die manier draagt hij zijn steentje bij in deze coronacrisis. Hij heeft een shield gemaakt, feestje. Ik kan er vrij makkelijk afhalen. Kijk, meestal even wat losse dingetjes aan zitten. Dit is het bovenstuk van het scherm. Er hoort nog een shield bij. Die we erop zetten. We zetten ze normaal gesproken niet meteen in elkaar. We sturen ze los. Zodat mensen ze zelf met een instructie die erbij zit in elkaar kunnen zetten. Ja. En dan is dit het masker. En dan kunnen mensen eventueel met een elastiekje nog strakker zetten. En dan kun je hem gewoon zo opzetten en dan... Jellesma is aangesloten bij het vrijwilligersplatform Makers for All. Deze groep van zo'n 350 vrijwilligers maakt face shields, deuropeners en clips voor mondmaskers. Nou, hier hebben we onze maaksels neergezet. We zitten nu op ongeveer 18.000 clips die we hebben gemaakt met z'n allen. Waarvan er 13.000 zijn geleverd. Voor de face shields hebben we ongeveer 15.000 gemaakt. En er zijn er al 12.500 geleverd. Ja, precies. En deuropeners, ja, dat is wat minder. 6.500 gemaakt en 5.500 geleverd. Dus we zijn druk bezig met maken. En de printers draaien 24 uur per dag. We merken nu wel dat de aanvraag wat minder is. Maar we verwachten weer een tweede piek. Dus dat voor ons ook weer veel werk vergt. Dus. De reacties zijn heel lovend. Ze vinden het heel leuk dat wij dat doen. Ze doneren meestal ook een klein bedrag, zodat wij onze spulletjes ook kunnen financieren en uit de kosten komen. Ja. Ja, en hoe lang denk je dit te doen? Ik verwacht, zolang corona er nog is, blijven we het nog wel doen.